Tanzania is zo geschikt voor het Rabobank Development Program omdat Tanzania een groot land is, erg afhankelijk van de agrarische sector. Het is een arm land. Het gemiddelde inkomen is minder dan $300 per hoofd van de bevolking per jaar. Maar het heeft een potentieel. Het heeft een potentieel vooral ook omdat er veel vruchtbare grond is en dat er goed klimaat is in dit land om agrarische producten voor te brengen. Tanzania doet zich nu de mogelijkheid voor om deel te nemen in National Microfinance Bank. Een bank die nu in handen is van de overheid en waarvan 49% van de aandelen worden verkocht. Rabobank, tezamen met enkele partners, vormen een consortium om deze bank over te nemen. Waarna Rabobank management zal gaan voeren en ook technische assistentie zal gaan verlenen om deze bank te ontwikkelen als een echte rurale bank met een landelijke dekking. Als we naar deze bank kijken, dan moeten we eigenlijk zeggen dat het niet echt een bank is. Het is een infrastructuur voor betalingsverkeer. Betalingsverkeer in een economie zoals in Tanzania, dat is vooral fysiek betalingsverkeer. Het betalen van geld over de balie. En men heeft veel kantoren nodig om dat te doen. Als de overheid een politieman, een onderwijzer betaalt, gaat dat via fysieke transacties via een van deze kantoren. De uitdaging is om van dit kantorennet een echte bank te maken. Er is een vergadering vandaag van alle consortiumpartners om ons voor te bereiden op het volgende stadium in het acquisitieproces. Things going well? We hebben een consortium opgericht dat bestaat uit 4 partijen. Naast Rabobank zijn er 3 Tanzaniaanse partijen. Dat is een kleine, succesvolle bank, Exim Bank. Dat is NICO, een beleggingsmaatschappij waar Tanzaniaanse burgers in deelnemen. En dat is de Tanzaniaanse Kamer van Koophandel waar veel boeren lid van zijn. Here in this country, there is a big problem for accessing capital for investment, even for small business people. The Rabobank was a bank that had a traditional relationship with the rural areas, with the farmers. And since Tanzanians, the majority of Tanzanians now are farmers, then we thought that this is the best partner we could have in the development of the rural area of Tanzania. The farmers in the villages, they do not have facilities. They do not have banking facilities. Some of them have to travel with money after they've sold their produce, maybe 200 kilometers to be able to find a banking facility. We'll go deep into the rural sector of this economy, provide banking services, improve the facilities from what we have now, and really contribute toward the transformation of that rural sector. Als we kijken op het platteland, is het zo dat minder dan 4% van de gezinnen heeft een gezinslid wat een rekening heeft bij een bank. Dus er zijn nauwelijks bankaire relaties. Boeren hebben vaak de kans niet om een krediet af te sluiten, omdat er geen instituten zijn die in die omgeving aanwezig zijn om dat te doen. Maar ook omdat de instituten die er zijn doorgaans het risico voor het financieren van boeren veel te hoog vinden. En als deze bedrijven en particulieren toegang hebben tot dit soort producten, dan hebben zij de mogelijkheid om zich verder te ontwikkelen. En dat is een bijdrage die een financieel instituut als National Microfinance Bank kan leveren aan dit land. Well, Tanzania needs it because 80% of the population are farmers. And if you look at the spread of wealth, I think it's only 20 to 30% of the people who are very rich.
who are wealthy enough. 60 to 80% are poor, and it is them that who need this finance. In eerste instantie worden 49% van de aandelen verkocht. Dat betekent 51% blijft nog bij de overheid. En dan in twee gedeeltes wordt het resterende gedeelte van de aandelen verkocht. Het plan van de overheid zou zijn om die te verkopen aan het Tanzaniaanse publiek. Ons voorstel aan de overheid is om deze aandelen te verkopen aan de klanten van de bank. Wat we daarmee bereiken is dat er coöperatieve karakteristieken komen in deze bank. De klant is ook eigenaar van de bank. So it is important that we bring these people on board in the banking system. If we do not bring them on board, the economy of Tanzania will take a long time to be able to move in the right direction.